Good morning Disney fans en welkom bij een nieuwe serie hier op Disney Game. Ik weet dat in de Disney parken altijd heel veel van dat heerlijke Disney food is. Maar nu dat we thuis zitten kunnen we er niks van proeven helaas. Maar we hebben iets, of ja ik heb iets wat echt heel gaaf was. Heb ik toen tijdens de kerst gekregen, namelijk dit Disney kookboek. En vandaag gaan we dan een van de eerste gerechten maken daarmee. Ik zal eventjes laten zien welke het wordt. We gaan vandaag deze maken. De empanadas van Miguel. Nou, wat heb je nodig daarvoor? Je hebt daarvoor nodig 250 gram mager runde gehakt. 2 bollen mozzarella. 2 eetlepels koriander. En hier, wacht even. En hier staat vers taartdeeg, 1 rol. Maar wat je ook kunt doen is van die pakjes kopen van dat taartdeeg. Dan kun je er meer maken. Of je kunt bladerdeeg gebruiken. Nou, wij gebruiken vandaag bladerdeeg. Het ligt nog in de vriezer, dus dat moet ik nog pakken. En we hebben nog, dat staat niet op het recept, weet dat wel vast. Sowieso 1 ei nodig. Want dat ei dat moet je even kloppen. En dan eroverheen strijken. Maar dat is extra, dat hoef je niet per se te doen. Maar goed. Maar je kunt natuurlijk niet koken zonder een schort. En toevallig heb ik een heel gaaf schort. Van MasterChef. Vind ik zelf heel gaaf. Dus, maar goed. Zet ik heel even de camera weer zo. Dus, dan gaan we zo beginnen. Om te beginnen. Hier staat, verwarm de oven op 200 graden. Dus dat gaan we even doen. Ziezo. Nou, hier staat, leg het uitgerolde deeg met het bakpapier op een plaat. Meng het gehakt met de komijn. Dus, deze. En de in stukjes gesneden mozzarella. Breng het mengsel op smaak met peper en zout. Nou, dat gaan we even doen. Het eerste wat we dus gaan doen is even de mozzarella even in stukken snijden. Nou, de eerste mozzarella ligt klaar. Nou, die ga ik dan even gauw snijden. En het beste wat je kunt doen is even zoals dat ik doe. En daarna even nog een keer even die plakjes doorsnijden. Wel het geval, als je hem openmaakt, er zit heel veel soort van vocht bij. Ik weet niet helemaal wat het is. Laat dat eerst eventjes eruit gaan, zodat je daarna gewoon een makkelijker uit kunt pakken. Dit is voor mij nu ook de tweede keer dat ik dit ga maken. Oh shit, ik vergeet om de bladerdeeg te pakken. Dat het vast kan ontdooien. Zo kan de bladerdeeg een beetje vast ontdooien. Kijk, dan gaan we deze even vast weer zo snijden. Je wil hem een beetje zo klein mogelijk hebben. Want je moet het samenvoegen natuurlijk met het gehakt en de koriander. En in de tussentijd wordt de oven mooi warm. Dus dat is ook heel mooi. En dit is dus voor mij de tweede keer. Maar echt waar. Oh, was
Dit is echt heel lekker, jongens. En als jullie deze video al leuk vinden, dan wil ik weten of jullie, dan wil ik van jullie weten of ik dit nog vaker moet gaan doen, want dan ga ik dat zeker doen. Het tweede zakje openen. Meteen even al dat vocht eruit. Dan kun je deze vast gaan snijden. Nadat je dit gesneden hebt, pak een beslagkom, zodat je je gehakt, je komijn en je mozzarella kan toevoegen bij elkaar. Oeh, deze is dik. Ga ik een keer goed door de midden snijden. En probeer, ik zelf let er af en toe ook niet al te goed op, dat je je stukjes mozzarella zo klein mogelijk, of ja, niet te klein, maar wel klein genoeg, zoals hier bij deze, zoals je kunt zien, is hij nogal best lang. Dus je snijdt hem altijd nog een keer door, zodat je mooie plakjes hebt, zodat je dat mooi toe kan voegen dadelijk aan je mengsel. Die zijn wel goed. En jongens, echt waar, ik mis Disneyland Parijs heel erg. Tja, wie nou niet? Ja toch? Nu het nog steeds dicht is. Gelukkig kan ik dan wat games opnemen, zoals de Kingdom Hearts Birth by Sleep nog steeds. En binnenkort ook weer andere games. Want het zijn meer games die ik speel dan alleen Disney games. Dus daar ga ik ook nog video's van maken, als het lukt en tijd heb. Vandaag is het ook 12 februari. Dus vandaag is ook Super Mario 3D World plus Bowser's Fury uitgekomen. Nou, dat spel zou ik heel graag willen hebben. Ik heb hem nog niet. Binnenkort misschien, ooit. Wie weet. Dat gaan we zien. Deze zijn zo mooi. Oké. Dan pak ik nu eventjes een beslagkom. Zo, beslagkom. Nou. Voeg al je gehakt in één keer erbij. Doe meteen je mozzarella erbij als je toch bezig bent. Oep. Ik weet niet of de bladerdeeg al een beetje ontdooit, volgens mij wel. Zo. Maak wat ruimte voor jezelf. Dan heb je dat. Oh shit, het recept. Zoals ik dus zei, maak ruimte voor jezelf, zodat je er beter bij kunt. En voor je koriander moet je 2 eetlepels koriander toevoegen. Nee, niet koriander. Sorry, gemalen komijn. Sorry, gemalen komijn is het. En hier in Nederland verkopen wij wel eens shawarma. Nou, komijn ruikt enorm naar shawarma. Dat is lekker. En dit gaat te lang duren. Ja.
dat toch heerlijk. Nou, voor deze toe, dat moet je dan 2 keer doen. Hupsakee. En dan moet je het even kneden tot het goed gemengd is. Dus daar ben je dan heel even mee bezig, dat wel. Maar het resultaat daarvan, oh zo lekker. Oh, maar wel koud. Ik zal ook, als de video online staat, in de beschrijving de benodigde spullen die je nodig hebt hiervoor, plus de extra dingen die ik gebruik, in de beschrijving zetten. In het Engels, zodat iedereen het kan snappen. Mij is nu alle mozzarella gecombineerd. Oké. Mag van mij, omdat het een beetje veel is, nog wel een tikje komijn bij. En dit is ook een beetje op gevoel, hè, natuurlijk. Je moet eerst natuurlijk die 2 eetlepels doen. Daarna kun je het op gevoel doen. Dat doe ik nu. Nou, het wordt er niet echt uit. Zo. Een beetje doorkneden dan, zodat het wat smaak heeft. Oh, dat ruikt vele malen beter. Vele malen. Oké. Even kijken. Dan moet je, nadat je het gecombineerd hebt, een beetje zout en peper erbij doen. Beetje peper. En een beetje zout. Ook natuurlijk weer kneden. Zodat het ingetrokken zit in het hele mengsel. Zo, kijk eens aan. Nou, dan staat er hier: verdeel het mengsel over de helft van het deeg. Vouw de andere helft erover en druk de rand rondom stevig aan. En bak de empanadas 25 minuten. Nou, dat gaan we dan zo doen. Dan ga ik eerst even mijn handen doen. Zodat we even weer alles goed kunnen zetten. Het bladerdeeg is ontdooid. Nou, je legt het aan één hoek. Je brengt het bladerdeeg zo naar een kant. En je drukt hem heel goed aan. Zodat het mooi dicht blijft zitten. Het kan zijn dat je een beetje misloopt. Dat maakt nog niet zo gauw uit. Want nadat je dit gedaan hebt, moet je even de hoeken een beetje zo draaien. Die duw je dan een beetje erop aan. Dan krijg je een beetje dit als resultaat. Dan moet je het daarna nog met een vorkje een beetje aanpassen. En dan ziet het er helemaal perfect uit. Maar dat doe ik daar als laatst. Want we hebben nog meer bladerdeeg, dus we hebben nog een paar empanadas extra's te maken.
weet je wat? Je kunt het met je hand doen, je kunt het met een lepel doen. Het is wat je zelf fijn vindt. Ik zelf doe het liefst met mijn handen. Gaat het snelst. En de volgende. Ja. Probeer natuurlijk wel niet te dicht op de rand te doen, want als je dat doet dan krijg je hem niet dichtgevouwen. En dat wil je toch wel kunnen doen. En de volgende. Als je het heel goed doet, kun je er best veel wel maken, dus dat is wel lekker. Maar probeer ook hem niet te vol te maken, zodat je niet kunt vouwen. Want dat is wel heel belangrijk. Dat je hem dicht kunt maken. Als hij open spat, hij zal nog steeds smaken, geheid. Maar het is niet handig. Het is wel een voordeel als je taartdeeg pakt in plaats van bladerdeeg. Het ontdooit een stuk sneller. Dan kun je dit sneller doen. Dan heb je het iets sneller af. Te veel. Terug. Zo, nou moet ik eerst weer even een nieuw bladerdeeg pakken, want ik ben leeg door mijn bladerdeeg in. Nou, terwijl we even wachten op het volgende bladerdeeg dat het ontdooid is, laat ik vast zien hoe je met de vork even die mooie kartels maakt. Dan moet je niet te ver doen zodat er gaten in komen te zitten. Het zal heel makkelijk gaan. Het ligt eraan hoe goed je bladerdeeg ontdooid is. Bij mij hier op deze hoek loopt is hij nog niet ontdooid, de rest is wel ontdooid. Niet echt logisch, maar goed. En dan kijk. Zo is dan het resultaat ervan. Dus dan gaan we even bij deze ook gauw doen. En dan is dat net zo snel klaar. Zo, daar is dat.
eens kijken hoe ver het bladerdeeg ontdooid is of we verder kunnen. Nou, terwijl we wachten totdat dat volgende bladerdeeg ontdooid is, gaan we toch door. Want als het bladerdeeg te lang stil ligt, droogt het uit en dan wordt het er niet lekker op. Dus, dit is wat je niet per se hoeft te doen. Het is als je het lekker vindt, hoef je maar even een eentje te pakken. En even een beetje klopt, zodat je het kunt, zodat je mooi even wat kunt ei over je empalade heen kunt doen, zodat hij wat knapperiger wordt, als je daarvan houdt. Even een garde pakken. En even kloppen. Dan gaan we toch gauw door, want dan denk ik dat ik deze lading vast in de oven zet, zodat we daarna door kunnen gaan. Is goed zo. Met een kwast gaan we ze gauw even bestrijken met wat ei. Maar dit is alleen als je het wilt. Dat geeft ze een lekker knapperig laagje. Daar hou ik wel enorm van. Dus ja, dit is wat je zelf wilt natuurlijk. Zo dan. Gaan we ze nu in de oven zetten. En dan gaan deze de eerste 25 minuten vast aan het werk. En dan daarna kunnen we de volgende lading gaan maken. En dan 25 minuten. Nou, in de tussentijd dat die die eerste lading aan het bakken is, gaan we vast de volgende lading maken. Ik weet niet hoeveel je er nog uit kan halen. We hebben er net 6 uit kunnen maken. Dus ik ben benieuwd. Je moet wel opletten blijkbaar met een bladerdeeg. Het ene is nog wel ontdooid, het andere is weer bevroren. You never know. Dus altijd opletten, zeker bij bladerdeeg. Maar dat maakt nog niet zo gauw uit. Dan heb ik weer bladerdeeg. Dat we een beetje nog verder moeten ontdooien, verdorie. Hoe zou ik er nog uit kunnen halen? Oeh. Hoeveel denken jullie, jongens? 2, 3, 4 of zo. Denk ik. We moeten weer even wachten tot de bladerdeeg een beetje ontdooid is. Jongens, kijk. Ze zien er al best goed uit, deze eerste lading.
Ik mag zeker niet klagen. Zo. Zo. De tweede lading is ook klaar. En de oven wordt nog een minuutje. En zo te zien ze er goed uit. Maar dat zien we dadelijk nog vele malen beter. Ik ga deze schatjes even gauw met ei bedekken. Nou is de oven klaar. Nou, dan gaan we ze eerst eruit halen. Oh. Ziet er goed uit. Barsten, dat is dan jammer. Kijk. Dit zijn de eerste lading. Zoals je kunt zien hier is deze een beetje opengebarsten. Dat is helaas. Nou. Deze ga ik even op een bordje leggen en dan gaan we de tweede lading in de oven zetten. Nou, de tweede lading ligt erop, behalve nog 2 van die lading, want dat past nou net niet erop, helaas. Dus deze gaan er vast in. Dat gaat zo niet. Zo. En wel altijd, als je een tweede lading of zo gaat doen, pak altijd wel voor de zekerheid een nieuw bakpapiertje. Dan weet je zeker dat er niks achter blijft hangen. Nou, nu die lading klaar staat, die is nu bezig, die zijn klaar, die moeten er dadelijk nog in. En deze is nu mooi bezig. Ga ik even mooi een beetje YouTube kijken of zo. Een beetje weer Disney kijken en alles. Want daar heb ik nu wel even zin in. Als ik toch 25 minuten moet wachten, kunnen we net zo goed even iets leuks kijken, toch? Eens kijken, wat hebben we? Oeh, die is leuk. Nee. Oh, ik weet wat ik ga kijken, wacht. Bij Disney Goodballs, mijn favoriet hè. Oeh, de Mickey and the Magician. Die show moet ik nog een keer filmen sowieso. Dus dat wil ik sowieso nog gaan doen. Maar voor nu, waarom ook niet hè. Nou, ik ga even kijken. Jullie zie ik dadelijk weer. Ik hoor dan over. Dan gaan we de laatste twee eruit halen. Ze zijn zo te zien wat dikker, maar dat maakt niet uit. Ik zet jullie heel even weg, want met één hand eruit halen is niet te doen. Zo, dat ziet er goed uit. Nu is alles eruit. Nou, dan gaan we er meteen even eentje testen natuurlijk. Maar wel bij de tv. Let's try it. Moet je wel het hakmengsel mee pakken natuurlijk.
is nog steeds erg goed sinds de tweede keer nou. Ja, klaar. Wil je dit recept nu zelf ook maken? De benodigdheden doe ik in de beschrijving. En daarna moet je de video kijken voor de uitleg. Dus dan zeg ik, zie je real soon!